Welcome. Tweeling, this is the month van april. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positieve alignment of energy tweeling. We gaan even kijken, we gaan even zien wat is hier, wat speelt en wat gebeurt. Jullie have the number 6, okay? 66 is the energy for jullie. Is over your materialistic stability in deze maand. Dan hebben wij all tied up, number 23. Transition. Je wordt je gaat jezelf verlossen from some sort of a undesirable situatie waar je geld was, people and that sort of a thing, situatie met je geld en that sort of a thing, wordt nou vrij gelost, oké? Omdat mensen is nou van op de hoogte wat was aan de gang, wat mensen zitten om te doen. Dus transition, kom op met je geld. Dus schrijf deze nummer op, 66. Dan heb je 5. Dan heb je 6 en dan heb je 2. Nieuwe liefde komt in je leven. Dus heel veel van jullie had some sort of a confrontation of iets problemen met je geld. Het wordt nou vrij losgelaten omdat mensen is nou van op de hoogte. Mensen nou komen achter wat was aan de hand. Ik zie dat sommige van jullie emotional problems en situatie met je vrouw en je geld wordt opgelost en een balance is now gecreëerd and this is good, okay? Dus positive alignment of energy. Nou, we gaan even verder en we gaan even kijken. Stuck in the mud. Zoiets als sommige van jullie voelen, zoiets als je kunt niet vooruit gaan of voor of achteruit gaan en dat was door some sort of a issue en problemen that was created with your financial stability. Now that is tot een eind gekomen. In de tweede week, in de derde week, dat komt tot een eind en dat is zeer, zeer positief. Je bent blij, je wordt bevrijd from some sort of a problem dat je voelt, zoiets als je was gewoon ongepakt. Zoiets als deze problemen was zo sterk in je leven, je kon niet loslaten. Maak jezelf los. En nou ga je jezelf los van deze problemen, deze issue. Omdat je was gewoon stuk. Je kon niet naar boven, je kon niet naar beneden, je kon niet vooruit, je kon niet achteruit. En nou je laat jezelf los van some sort of problemen. Dat was daar, oké? Nou, ik weet het niet, dames en heren. De energies, oké? Nou, maar ik ga gewoon door. Nou, de derde week gaat in de vierde week is goed. Sommige van jullie was geblokkeerd van werk of zaken, of je zaken was geblokkeerd, of je bent op zoek naar werk, je kunt geen werk vinden. This is now tot het eind gekomen. Een nieuwe offer, nieuwe zakelijke offer, nieuwe offer komt in voor jullie. Dit wordt zeer goed. Nieuwe liefde komt in voor jullie. Heel veel van jullie krijgen nieuwe offer, nieuwe work offer, dat je was op zoek naar een nieuwe contract. Ja, het wordt. Mensen werken daaraan. En ja, het wordt geofferd eind van de maand. Of soms ergens in de maand. Sommige van jullie is eind van de maand. Omdat sommige van jullie frequentie is anders. Dus je krijgt een offer voor work. Dames en heren. Ik ga het even aan jullie vertellen. Als je zit vast en je kan geen werk vinden en je bent goed met iets, je hebt een hobby dat je bent goed met. YouTube begint nou uit te rollen worldwide, omdat YouTube komt in met televisie en dat soort dingen. Ga even op YouTube. Iets dat je bent goed uit. Kan je koken? Kan je naaien? Kan je kunsten? Neem het, je hobby. Ga even terug. Zit niet te wachten op werk. YouTube gaat beginnen nou een groot uitroller en je wordt betalen voor al de kijken van je video's. Er is een grote ding dat gebeurt nou bij YouTube worldwide. YouTube komt binnenkort, so it's a stream, livestream televisie. De beste dat je video is, YouTube ga je in de world sturen en dat kan betalen. Je wil verrast om te weten hoeveel kan je verdienen daarvan. Dus alsjeblieft blijf niet zitten.
niet in de depressie gaan. Denk op een hobby, iets dat u bent goed at. En open je YouTube channel en je gaat even verrast om te zien hoe dat werkt. Je hoeft het niet in Engels te doen. Heel veel mensen, en dat is waarom ze hebben gestopt te betalen in Nederlands, is dat heel veel mensen wil ze video's in Engels. Nee, je doet het in Nederlands. Omdat daar is heel veel YouTube vertaald. En daar is heel veel mensen, Suriname, South Africa, Antillian Islands, dat luisteren naar Nederlands. Maar je hoeft het niet per se dat, je kan geen Engels. Nee, je kan je video's, het wordt vertaald bij YouTube, oké? Dus blijf niet zitten wachten. Jullie zijn goed at wat je kan mensen leren iets. En dat is best wel goed. Ik ga even door. Nu, we gaan even kijken. De 2 from Vals en de 3 van Kop in de omgekeer. Nou, er is dadelijkheid. Dadelijkheid over groepen mensen. Dadelijkheid dat komt op over a group of mensen. Dadelijkheid. There's some sort of a problem in problem that was created. And now there is dadelijkheid. Mensen is now van op de hoogte. Some sort of a emotional problemen or issues that was created in your world. There is now dadelijkheid. Dat wat is gebeurd. Mensen is nou achtergekomen over de connectie met een Libran, een weegschaal en een kreef. Mensen is nou van op de hoogte de connectie met een weegschaal en een kreef. Mensen recognize this. Sommige van jullie that have some sort of a issue met een ramli of een boodschap person. A tower moment komt voor deze person een eind. Ze worden ontslagen, maar we gaan daar zo. Nou. We gaan even kijken. Eerste week is de week van de keizerin. De keizerin is een moeder. Of het is geld. Of het is je vrouw. Nou, de energy van de keizerin is dat je hebt geen emotional problemen met deze persoon. Omdat je recognize dat deze persoon, if is je vrouw heb je opgelicht heel veel geld. Ik ken, voor sommige van jullie, tweeling is je vrouw, dat heb je opgelicht heel veel geld. Sommige van jullie was emotional over je moeder. Geen zorgen. Je moeder is nou financieel stabiel. De geld dat je moeder staat op te wachten, het komt best wel binnen. En dat is best wel goed, oké? Dan als we kijken, mensen komen achter en recognize en zien precies wat een weegschaal heeft gedaan. Dus een eind komt van een weegschaal. Misschien een weegschaal is je kind. Een eind komt voor deze kind. Omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze kind heeft gedaan. Misschien ze hebben in de verkeerde mensen terechtgekomen. Een eind is hier voor een weegschaal. Sommige van jullie vrouwen kunnen brengen een eind to some sort of a undesirable situatie dat je kind heeft meegemaakt. En je brengt gewoon een eind hier aan. Whatever de situatie is en was dat is gespeeld, jullie vrouw komt achter en zie de waarheid over some sort of unconventional situatie dat was aan de gang. Oké, dus je krijgt dadelijkheid over wat is gespeeld. Beoordeling komt op en de beoordeling is goed. Omdat de beoordeling dat komt op is positief. De beoordeling is over some emotional issues en problemen dat sommige van jullie hebben gedragen een heel lange tijd. En deze emotional issue en problemen hebben mee te maken met de crave en some sort of a undesirable situatie dat de crave heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte, geen succes is hier voor een weegschaal en een ramli of een boodschappenperson. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat de twee hebben jullie tweeling tegengewerkt. En nou mensen is nou van op de hoogte. Emotional situatie op de werkvloer is nou over. Daar is geen succes, maar je bent nou in balance, stabiel in balance. En dit is best wel goed. Some sort of a problem, emotional problems dat sommige van jullie hebben met work, op de workvloer, met je zaken, met samenwerken. Het is nou over. Beoordeling is hier. Dat maakt je los en vrij van wat was aan de hand.
Mensen is nou van op de hoogte over heel veel geld. Hoe heel veel geld is over de toonbank gegaan. Beoordelen. Mensen hebben dadelijkheid waar ze geld is en waar ze geld is gebleven. Dadelijkheid is nou binnen. Mensen is nou van op de hoogte waar iemand, waar je geld is. Hoe is zoiets als je werk, maar je ziet niet waar de geld is dat je bent nou van op de hoogte en je recognize waar je geld is gebleven. Beoordelen, informatie komt uit en je recognize dat je eigen vrouw of je eigen partner zit je op te lichten. Dan, in de derde week, beste week voor jullie, beste week voor jullie is dat in de derde week je komt achter, dadelijkheid is hier over heel veel geld. En daar is wanneer je recognize dat je vrouw neemt heel veel geld van jou. Je bent zoiets als, wat? Jezus, wat hebben ze nou gedaan? En je gaat even recognize dat je vriend, je vrouw heeft heel veel geld verdiend. Of heel veel geld op een rekening. En dat is dat ze wordt opgepakt en zo kom je achter omdat je wordt gevraagd over hoe komt ze aan zoveel geld. En dan was je van op de hoogte hoe je vrouw heeft zoveel geld. Heel veel duidelijkheid komt binnen over sommige van jullie vrouw en de speel van deze vrouw. Dan, ik zie dat heel veel van jullie wordt bevrijden from a ramly of boodschap person. En heel veel van jullie recognize wat deze ramly of boodschap person heeft gedaan. En je wordt bevrijden van deze person. Als het is je partner of een werkgever, werknemer. Je wordt bevrijden van deze person. Omdat some soort van informatie komt uit. Dadelijkheid over deze person is nou hier. En je wordt bevrijder. Heel veel van jullie gaat weglopen van een groep of mensen. Je behind some sort of relatie met een groep van mensen. You recognize dat deze mensen was niet op de juiste pad. Deze mensen frequency was off. En je behind some sort of a relatie en contact met deze mensen. Omdat je recognize de frequency van deze mensen was zeer off. In de laatste weken we hebben de energie van de toren. En some sort of succes dat sommige van jullie gaat gehoopt. Het komt voor jou, maar het komt niet voor een stier. En ik kreeg mensen, het komt niet voor een stier en ik kreeg mensen. Maar voor jullie, je wordt succesvol overkomen als stier. En ik kreeg mensen, omdat mensen hebben nou achtergekomen. Deze kreeg mensen wat ze hebben gedaan. Op de workfloor, een tower moment, als jullie het connectwork met een ramly of een boodschapper. Dit is nou tot een eind gekomen. Deze network, deze collaboration is nou tot een eind gekomen. En mensen is nou van op de hoogte de leugens en deceptiveness dat een ramly of boodschapper person heeft gedaan op de workfloor. Deze person kunnen opgepakt en wordt uitgehaald of direct ontslagen. En mensen komen achter wat deze ramly of boodschapper person heeft gedaan. En hoe deze ramly of boodschapper person heeft gebruikt zijn macht in een verkeerde manier op de workfloor. En jullie tweeling is blij dat deze person is nou weg. Een eind komt voor some sort of a blokkade. Jullie tweelingman, some sort of a blokkades. Dat was geplaced tegen jullie tweelingman is nou opgeheven. Mensen is nou van op de hoogte van wat de oneerlijk spelletje dat was aan de hand. En deze blokkade, je wordt vrijgelaten. Dus jullie, als je bent een crosswatcher en je kijkt voor een tweelingman, deze tweelingman wordt vrijgelaten. A ramly of a boodschap person will in some sort of a new start. A young ramly of boodschap person with a new start. Nee, het gaat niet lukken. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje. Sommige van jullie recognize dat deze person was niet eerlijk en oprecht. Some sort of a tower moment komt voor deze person. Deze person krijgt een nieuwe start. Het is een jonge kind. Ik ken dat voor sommige van jullie is je kind. Maar een zeer onverwacht tower moment
iets komt uit dat je was niet van op de hoogte. Mensen dat is op zoek naar werk of je bent in een onderbaan, maar je krijgt een offer vanuit een onderorganisatie. Een organisatie gaat een offer aan jou geven omdat ze is van op de hoogte dat je bent bekend met heel veel data, informatie, expertise en skill. Dat je krijgt some sort of an offer van een corporation institution omdat ze is nou van op de hoogte. Dus voor sommige van jullie, een ramely of a boodschap person wordt ontslagen voor iets wat ze heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. Als je bent een man en je zoekt staat om je kind te zien, het wordt geofferd. Dus als je bent bij de rechtbank en je wil echt tijd met je kind, je krijgt een offer. Ja, het gaat je best wel lukken. Je krijgt een offer. Jullie mannen die was op zoek naar werk, ja, je krijgt, sommige van jullie mannen gaat een ramly of boodschapperson ontslagen vanwege dat soms soort van data informatie komt op over deze persoon dat was niet helemaal goed en je gaat deze persoon ontslagen. Sommige van jullie man dat is in een relatie met een jonge ramly of boodschapperson behind deze relatie. Direct omdat soms soort van informatie komt daaruit. Emotie is nou over om beoordeling. Informatie komt uit over een groep van mensen dat heb je teken gewerkt. Geld komt terug voor heel veel van jullie. Tweeling, een nieuwe start is hier en een eind is hier voor een weegschaal en een kreef. Een eind is hier voor een weegschaal en een kreef. Dan we zien duidelijkheid is hier. Over een weegschaal en een ramly of boodschapperson. Een eind is hier voor deze mensen. En hier zien wij de 6 van tombs, de energie van de 6 van tombs. Some sort of informatie komt uit over some geld. Een groter ontploft komt uit op de workfloor of tussen u en anderen dat je hebt samengewerkt een groter ontploft. Immoral instability, emotional instability. Mensen is nou van op de hoogte wat een weegschaal en een weegschaal, een kreef en een ramly of boodschapperson gedaan omdat ze wil een nieuwe start voor een ramly of boodschapperson. De tower moment komt ook op en een ontplofte voor een ramly of boodschapper, man of vrouw. Geen nieuwe start komt voor deze mensen. Mensen is nou van op de hoogte wat ze hebben gedaan. Geld komt vrij en de eind van de blokkades. Een weegschaal person heeft geld gekregen om de volste benodigdheid. Een eind is hier voor een weegschaal en zijn moeder, omdat mensen is nou van op de hoogte wat een weegschaal en zijn moeder heeft gedaan. Geld wat een kreefperson heeft genomen, komt terug naar jullie tweeling. En onplufte momenten komen waar mensen recognize dat een kreefperson samen met een ramly of boodschapperson hebben heel veel geld jullie opgelegd. En een eind komt hier aan. Dames en heren, bedankt voor de terugkomst. Ik ga even bekijken de algemene energies. De volle moon is out. Ik ga even kijken wat komt op voor jullie in de volle moon energies. Het is now out. Dames en heren, namaste. Tot de volgende keer.